Dat is mooi, hè? Hey. Een double loop. Nu komt er een vriel. Een wat? Een vriel. Zie je dat niet? Oh, een vrieën. Ja, dat zeg ik toch? Mooi, hè? Heb ik zelf gebouwd. 296 uur. Oh ja? Knap hoor. Een heel levenswerk. Ja, dat is een mooi dingetje. We doen wedstrijden. En ik maai iedereen weg. Finaal weg. Jij maait iedereen weg. Ja. Jij? Wat stond je daar nou te meppen? Ik stond niet te meppen. Ik oefen mijn swing. Je wat? Een swing? Een golfswing. Je slaat niet, je swingt een klap. Ah, je swingt een club. Ja. Kijk maar. Je swingt de klap. Doe je dat al lang? Moet je opletten. Zo. En jouw vrouw, speelt die ook? Mijn vrouw, Hm? die houdt niet van sport. Oh. Maar ze is toch niet vies van, hè? Hey. Zeg, hoe heet jij eigenlijk? Dirk, Noem mij maar Theo. Mooie stokkies. Zien er duur uit. deze zijn niet zo duur. Hoe duur dan? Nou, ongeveer 2000 voor de hele set. Zo. Oh, poen voor een paar stokkies. Wat voor werk doe jij dan? Wat bedoel je? Ja, wat zal ik nou bedoelen, hè? Ik werk op een accountantskantoor. Nou, dacht ik wel. Nou, zou niks voor mij zijn. Wat niet? Nou, de hele dag met je neus tussen de boeken. Oh. Ik zit liever met mijn neus ergens anders tussen. Hè? Hey. Jij niet dan? Hè? Zeg dan tegen ome Theo. Nou, hey. Wat nou? Gewoon zo'n wijf met zo'n kont. Ben je toch niet vies van? Hè? Hey. Niet doen, dat doet pijn. Dat doet geen pijn. Ben jij nou een vent? Dat doet wel pijn, ik voel het toch? Zeg, mag ik even? Niet gek hoor. Hey. Volgens mij heb je talent. Ja, ik heb altijd goed kunnen slaan. Kunnen slaan. Ik kan slaan en ik ken mijn les. Ah. Dus ik zeg, ik ken jou en ik ken jou wel voor je kop slaan. Hm? Lekker stokje, hoor. Leg lekker in de hand. Licht. Wat? Licht lekker in de hand. Dat zeg ik toch? God, kom op, Kreng. Godverdomme. Daarover hoef je toch niet te vloeken? Ik vloek godverdomme wanneer ik dat wil. Die krengen moeten het gewoon doen, daar zijn ze toch voor? Jij vuurtje? Nee, ik rook niet.
Prescription eyewear. Hoi. Lekker karretje. Hoe hard gaat hij eigenlijk? 2,5. 2,10. Denk ik. Denk ik. Weet je dat dan niet? Nee, dat weet ik niet. Probeer je dat dan niet uit? Oh. Nou, nog een wijf met zo'n kont. Wel eens gehad, zo'n wijf met zo'n kont? Nee, vast niet, hè. Zoiets doet hij niet. Wacht. Kap daarmee, krenk. Hé, zo dadelijk gaat hij stuk. Gaat niet stuk. Het is nu al stuk. Hey. Zo doe je dat. Hé, wat ga je doen? Stukje rijden. Daar komt niks van in. Dat doe jij nooit meer. Damme. Zeg, ben je altijd zo... Zo wat? Nou, zo. Zo, zoals met die klakson. Wat nou zo? Ja, zo ben ik altijd, ja. Er zijn die spullen toch voor? Ook je eigen spullen? Laat maar vallen. Laat maar vallen. Gebeurt niks, hoor. Kun je niet uitkijken, kaffer, godverdomme. Hey, helemaal niks. Zie je? Helemaal niks. Moet je kijken. Een echte jager is het. Moet je die vleugels zien. En die neus. Helemaal van gietijzer. Maar dat is toch... Ik bedoel... Wat lul je nou, man? Je moet toch winnen, of niet soms? Ze proberen het allemaal, maar dit is mijn geheime wapen. Daarmee maak ik ze af. Allemaal, stuk voor stuk. En dan moet je die koppen zien als ik er weer een de grond in boor. De grond inboor. Ja. We doen een wedstrijd. 1 tegen 1. Dan probeer je in de lucht, hè. Probeer je achter hem te komen. En dan ram je hem op zijn staart. Of op zijn vleugels. Dat is het beste. Zijn vleugels. Want dan stort hij gelijk neer zo. Ja, scramble. En ik heb de poen. De poen. Ja, je dacht toch zeker niet dat ik voor niks deed, hè? Nee. Dat... Ze proberen het allemaal, maar van Rambo winnen ze nooit. Rambo. Ja, Rambo. Ze noemen mij Rambo. Ai. Wat sta je nou te lachen, joh? Wat sta je nou stom te lachen, hè? Jij gelooft me niet, hè? Jij gelooft me niet. Jij denkt dat ik een geintje sta te maken. Tango, Zulu, Grey Fox, Cooks on 14. Go, go, Rambo, klaar vanaf, go, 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 ja! Yay, motherfucker! Cooks on fire, motherfucker! Da, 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 da. La, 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 la. La, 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 la.
Scramble! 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 Zo doe ik met spullen.